De aan- en verkoop van een woning op lijfrente is niet eenvoudig. Daarom is het fijn als u daarin wordt begeleid. Vandaag nemen wij een kijkje bij een erkend vastgoedmakelaar die gespecialiseerd is in de bemiddeling van de verkoop van onroerende goederen op lijfrente. Uw eigendom verkopen op lijfrente betekent dat u uw huis of appartement verkoopt, maar u mag daar levenslang in blijven wonen. Van de koper zal u een voorschot ontvangen. Het voorschot bedraagt tussen de 10% à 25% van de waarde. En in de lijfrentetermen noemen we dat het boeket. En de restwaarde van de eigendom die wordt omgezet in een maandelijks te betalen lijfrente. Deze lijfrente is belastingvrij voor de verkoper en zorgt ervoor dat er een extra inkomen komt bovenop het pensioen. Wij hebben Immo2Life opgericht omdat ik zelf met mijn familie een woning aangekocht heb op lijfrente. Dat is ongeveer 10 jaar geleden. En dat was ook de periode dat ik net begonnen was als gewone vastgoedmakelaar. En ik vond dat er nood was aan een makelaar die zich specialiseert in lijfrente, omdat het zo een nichemarkt is en dat er op heden al heel veel gewone makelaars zijn. Het voordeel van verkopen op lijfrente is het feit dat de verkoper levenslang in de woning kan blijven wonen. Hij ontvangt een voorschot bij de verkoop en iedere maand ontvangt hij een lijfrente die bovendien belastingvrij is en ook jaarlijks geïndexeerd. Het voordeel van kopen op lijfrente is enerzijds het feit dat de koper kan investeren met beperktere financiële middelen omdat hij enkel maar het boeket moet betalen bij de akte. Het feit dat de verkoper in het pand blijft wonen, zal ervoor zorgen dat hij het pand veel beter zal onderhouden dan een huurder bijvoorbeeld. We kennen het klassieke verhaal van een investeerder die een appartement aankoopt en daar een huurder in zit. De huurder die heeft geen band met die eigendom. Bij een verkoop op lijfrente zal de verkoper het pand goed blijven onderhouden. Bovendien betaalt de koper gedurende een maximum overeengekomen periode, bijvoorbeeld 15 of 20 jaar. En hij zal nooit de huidige geschatte waarde betalen, omdat de verkoper erin blijft wonen. De ideale leeftijd om te verkopen op lijfrente ligt tussen de 65 en 85 jaar. Mensen die wat jonger zijn, die hebben een hogere leeftijdsverwachting, dus die gaan minder lijfrente ontvangen. Mensen die ouder zijn, die hebben een lagere leeftijdsverwachting, waardoor de koper meer maandelijkse lijfrente zal betalen omdat er een kans is op vroegtijdig overlijden en als de verkoper overlijdt moet de koper niet meer betalen.